sabe precies que está assim. Dat God precies Ele weet sabe wat hij precies doet. como é que isso gosta. Hij weet precies hoe hij Ele zijn é dingen desenhador wil. perfeito. Hij is de perfecte Ora Deus criou ontwerper. o mundo aqui. Toen hij de wereld had geschapen, Ele God, criou com abo em sua mente e seu heeft hij het coração. geschapen met jou in gedachten en in zijn hart. Que compartilhe com a mente. Vanochtend wil ik met u delen No que Deus põe no meu coração. wat de Heer op mijn hart gelegd heeft. Eigenlijk a mim estava também se continuar com o que me está bezig com no coração. Ik zou eigenlijk doorgaan met wat ik bezig was op No Curaçao. coração nós está bezig com ofrenda e sacrifício. Op Curaçao zijn we bezig met offer en offer eigenlijk. Sacrifício. Tu Offer. dois offer? Ja. Bom, na inglês tem dois, tem outro unificação outro. In het Engels heeft het een iets andere betekenis. Não está basicamente mesmo coisa. En ze zijn eigenlijk een beetje Um está beter mais gesteld. prático que outro. De ene is wat praktischer dan de andere. E nós não estamos papiando de oferecer ofrenda of sacrifício de sangue. En we hebben het niet over het offer of de offering van geld. Pero nós estamos papiando de nos vida. Maar we hebben het over ons leven. E esse nós está bezig com ele, não? En daar zijn we daarmee bezig. Pero Deus está dando palavra para meu coração. Maar God heeft mij een woord gegeven op mijn Para mim hart. para compartilhar especial cubo. Dat ik het speciaal met u kan delen. Me quer começar assim aqui. En ik wil er zo mee beginnen. Door die caída de gente, Door de val van de mens gente por de fazer tudo sorte de coisas para não viver sem Deus. heeft de mens getracht van alles te doen om te leven zonder God. Nesse mundo aqui. Op deze wereld. Eigenlijk gente não quer direção de Deus. Eigenlijk wil de men geen aansturing van God. Na trana mes regla não. Ze hebben hun eigen regels Want opgesteld. agora Tori Babel. Kan je je nog herinneren de toren van Babel? Na Ja? começa a trana mes regla não. Ze begonnen hun eigen regels te Na maken. bin com filosofia. Ze zijn met filosofieën Para gekomen. manejar a vida sem ter que obedecer Deus. Om hun leven zo te regelen dat ze God niet hoeven te E gehoorzamen. vou por assim, opicos sem ter em conta com Deus. En je kunt ontzettend veel dingen doen zonder rekening te houden met God. E maneira Pablo avisa, En zoals Paulus had gezegd, no book de Romano, no capítulo 1, in het boek van Romeinen, hoofdstuk 1, book abrir, capítulo 1, Romano capítulo 1, versículo wil je het 20. openen? Romeinen. Então comecei a ler versículo 21. En ik begin te lezen van vers 21. Então bisa, para sobra mais que não estava a conhecer Deus, não a honre como Deus, nem a dar agradecimento, mas a vira inútil na especulação. E não coração bobo a vira escuro, professando de estar saber, não a vira bobo, e a cambia a glória de Deus incorruptível para uma imagem de forma de gente corruptível e de para, e de animal, e de quatro pia, e bestia, e cuta lastra. Pensei também, Deus a entregar na impureza, den a paixão de nan coração, para não cuta desonrar, para não desonrar nan mes culpa, para não kunang mes desonrar na mes culpa, para sobra não a cambia a verdade de Deus para uma mentira e a adorar e a servir a criatura em vez de a criador que ele está bendicionar para sempre. Amém. Gente a adorar a criação, mas que não adorar a criador. É assim que na mes é um problema. Men is de schepping gaan aanbidden in plaats van de schepper te aanbidden. En zo hebben ze ontzettend veel problemen veroorzaakt. E esse é sobre tristeza, dolor, frustração. En het heeft ontzettend veel verdriet, pijn en frustraties gebracht. Confusão, En destruição, verwarring en destructie. manipulação, Manipulatie desastre. en rampen. E seguir mencionar. En blijf het zomaar opnoemen. E ter que haver, romana. En tot de dag van vandaag Tiene te querer. zijn mensen die geloven. Que não pode como se fuera Deus não existir. Die denken mensen dat ze kunnen doen alsof God niet bestaat. E assim tudo coisa fora de Deus sua vontade. En alles doen buiten Gods wil om. E pensa que não também sai bom for de dia. En denken dat ze hier goed vanaf komen. Tem dat. Tot nu toe. Den cristianismo também. In het christendom ook.
Você compreende agora ora nosso começar serviço? Hadden jullie zojuist begrepen toen we de dienst waren begonnen? Como avisa para nós bandar agradecimento. Toen ik zei om dankzegging te brengen. Se beleza, versículo 21. Als je vers 21 leest, en ik lees het nogmaals. Esta avisa para mais que não está para conhecer Deus, não honre como Deus, nem doen agradecimento. Você conhece Deus? Kennen jullie God? Você que está peligroso? Weet je wat gevaarlijk Uma is? igreja não doen Deus agradecimento. Wanneer een gemeente de Heer niet dankt. É não tem igreja de Deus. En dan is het niet meer de gemeente van God. É igreja do criador de gente. Het is dan een gemeente dat gemaakt is door de mens. Pastor Mawa, é palavra nós também igreja. En wij zeggen kerk. Kerk, gemeente. Na grego é ecclesia. In het Grieks is het ecclesia. Não significa cristian. Het não significa, ora bisa ecclesia na grego não significa missa di cristian. Als je ecclesia in het Grieks zegt, betekent het niet een christen zijn. Het significa gente tá vindo junto com propósito. Het betekent dat mensen bijeenkomen met een doel. Se nós tá ecclesia de Cristo, als wij dus de ecclesia van Christus zijn, ora nós vindo junto, wanneer we samenkomen, nós conhece Deus, toch? Wij kennen God of niet. Que te promete que nós temos. Wat is het eerste dat wij moeten doen? Hem dankzegging geven. Igreja que tá flopa doen agradecimento. En een gemeente die te lui is om dankzegging te brengen, moet je dan werkelijk gaan nadenken of dit een gemeente van God is of niet. En dat is ontzettend belangrijk. Ik vorm deel van de gemeente van Christus Jezus. En daarom moet ik zeggen, dank u Heer. Zeggen jullie geen dank? Je kunt niet zo danken, ook niet slap danken. Je moet die houding hebben die dankzegging geeft. Oh, dank u, Senhor. Oh, dank u, Heer. Amen. Amen. Nou, ik ga je de dingen niet blijven zeggen die je moet doen, anders ben je een robot. Je bent geprogrammeerd dan danken. Handen omhoog, dankzegging. Nee. Vanaf het moment dat je me over dankzegging hoort praten, dat wat in je hart is, moet beginnen dank te geven. Zijn er mensen die een dankbaar hart hebben vandaag? Ik herhaal deze vers nogmaals. Hoewel de mensen in staat waren God te kennen, wilden zij hem niet de eer geven die hem toekomt. En hem niet eens danken voor alles. Dus dankzegging geven aan God is een manier, een vorm om God te eren. Amen. Waarom kijk je me zo droog aan? Uit het woord heb ik het gelezen. Zometeen wordt het nog lastiger. En mijn boodschap is eigenlijk wordt genaamd 2 typen of soorten mensen. En 3 verschillende karakters. 2 typen mens. En 3 typen karakters. De dankbare persoon. De ondankbare persoon. Ik weet niet welke bent van Deus Altíssimo, me dando agradecimento. Dankzij aan de Allerhoogste God in de naam van Jezus. Vanochtend in de naam van Jezus. Wordt vrijgezet. Dat je niet ondankbaar bent. Ik weet niet welke toestand je in bevindt. Eigenlijk maakt het mij ook niks uit. Want God weet het al. Het maakt jou wat uit. In welke conditie je bevindt. En hoe je eruit komt. Zeg, vandaag kom ik eruit. Vandaag kom ik uit die conditie. Nog wat anders, wanneer ik praat of spreek, ik hou ervan om dingen te verklaren. Er zijn sommige mensen die hier niet in geloven, maar ik geloof er wel in. Ik geloof dat God verklaar is, dat er licht zou zijn en er is licht gekomen. Maar de dingen die ik verklaar moeten in overeenstemming zijn met die van God. Amen. Amen.
Pasobra fé também door die. Maar het geloof Entende? komt door het horen. Anto kiko fé tá? En wat is geloof? Het is substance of things. Het is de inhoud van de dingen die waar wij op hopen. É segurança de coisas que nós não mira. De zekerheid van de dingen die wij nog niet zien. Minosa, si elo que bota, si elo que bota mira woki, elo que bota que? Als hetgeen je nu ziet, als dat hetgene is dat je wilt, Anto baya lo que boke kaba. dan heb je al ontvangen wat je wou. Pero si te lo que boke, maar hetgeen je naar verlangt, bonota mire ainda. En je het nog niet ziet, e por eso de awe também. Kan het vandaag ook gebeuren. Pero esta papi over die fé. Maar het heeft het over het geloof hebben. Wat quer que por de awe também? Geloof je dat het vandaag kan gebeuren? Você que tem coisas de repente? Weet je dat er dingen die instantelijk gebeuren? Você que de repente Deus abre la mancora? Plotseling had de Heer de Rode Zee geopend. Você que de repente é morcego guardo sana? Weet je dat het plotseling was dat die blinde man genezen werd? Você que de repente porta na prisão de Pablo com Silas abre? Weet je dat het plotseling was dat de deuren van Paulus en Silas van de gevangenisdeur waren geopend? Het was niet iets dat gepland was door de mens. De repente algo bom para passar Pablo. Plotseling kan er iets goed voor jou gebeuren. Me digo de repente algo bom para passar Pablo. Plotseling kan er iets goed voor je gebeuren. Amen. Pero me digo de repente algo bom para passar com você. Ik zei, maar plotseling zal er iets goeds voor je gebeuren. Laten we dankbaar zijn, broeders en zusters. En zoals ik zojuist had gezegd, tot de dag van vandaag zijn er mensen die geloven en zeggen dat God niet bestaat. Ze willen de dingen doen buiten Gods wil. En ze denken dat ze er goed vanaf komen. En waarom denk je dat het zo is? Waarom denk je dat er mensen die rondlopen zonder vergeving? Niet van God en nog van de mens. Waarom denk je dat er mensen rondlopen die vervloekt zijn? Waarom denk je dat er mensen die gebonden zijn en vastzitten in het leven? En zijn sommigen van hun die zo zijn omdat zij geen kennis hebben, onwetendheid. En ik heb het over christenen hier. Terwijl God ons zijn woord heeft gegeven. Toen ik Gods woord niet kende, deed ik als deze mensen. Er is niemand die nog eigenlijk dommer is dan iemand die dom is en iets niet weet. Hij doet alsof hij het weet. Ik weet niet of jij dit probleem had. Maar ik had het probleem toen ik nog jong was. In de klas. Toen ik iets niet begreep, dan stak ik mijn hand niet op en vroeg het. Eén reden was om schaamte. En de tweede was, ik dacht dat ik zelf erachter kon komen. Had jij het probleem? Ik had dat probleem. Maar nu, alles wat ik niet weet, dan vraag ik gewoon. Als ik je iets zie doen dat ik niet begrijp, dan vraag ik het je. Want ik wil het weten. Er is niets dat erger is dan iemand die zegt dat hij het weet, terwijl hij niets weet. Paulus had het ook over hun. Dit doet dat je dingen doet zonder te weten wat je doet. Ik deed ook veel dingen die ik niet wist wat ik aan het doen was. Maar toen ik Jezus ontmoette, en ik zei toen ik Jezus had ontmoet, ik weet niet toen jij Jezus had ontmoet, maar de dingen zijn veranderd en ze zijn nog steeds aan het veranderen. Want ik ben nog niet klaar met het leren. Ik weet niet alles. En ik kan ook alles nooit weten. Want God alleen weet alles. Je doet me denken aan een arts. Het doet me denken aan een dokter. Die had bedacht om een carburetor uit elkaar
te halen. Maar hij had geen kennis hiervan. Maar hij had gedacht, doordat hij een arts is, en hij is ontzettend intelligent, moet hij het uit elkaar kunnen halen en weer in elkaar kunnen zetten zonder problemen. Maar tot zijn verbazing, bleef hij vastzitten. Hij kon het niet meer in elkaar zetten. Dus in zijn onwetendheid is hij iets gaan proberen te doen waar hij niets van af wist. En hij bleef vastzitten. Zo hetzelfde met ons in het leven. We willen iets gaan doen dat wij niet geroepen zijn om te doen. En we hebben er geen kennis van. En we blijven vastzitten. Maakt niet uit hoe intelligent je bent in de materie. Dat betekent niet dat je alles weet. Dat betekent ook niet dat je alles kunt. Het doet me denken aan een broer of zuster die niet kan zingen, die vals zingt. Die heeft besloten om de aanbiddingsteam te gaan leiden. En hij zei, ik ben vol met de Heilige Geest. En hij zei, nee, ik ga de aanbiddingsteam leiden. Want ik kan alles in Jezus Christus die mij kracht geeft. Kennen jullie die Bijbelvers? Kennen jullie die Bijbelvers? Weet je hoe vaak het verkeerd geïnterpreteerd wordt? Zullen we gaan kijken uit welke context, in welke context het geschreven staat? Laten we in het boek van Filippenzen gaan. Filippenzen toch? Filippenzen. Então nós vamos começar a ler capítulo 4, versículo 10. Hoofdstuk 4, vers 10. Então esta bisa assim aqui. Ma me a regocijar mas a hope do Senhor, que agora por fim vosso a revivar vosso percuração para mim. De verdade, você estava preocupado para mim, mas você não estava tendo oportunidade. Não comita papia para sobre a minha necessidade, para sobre a minha senha de estar contento, que na senha de estar contento, em que circunstância que me chama dentro. E me sabe viva humilde, e me sabe viva de prosperidade, de qualquer e de toda circunstância, mas sim é secreto de tabarica yen e de passar hambre, tanto de tem abundância como passa necessidade. Turcos me pordem Cristo, quem dá tu nome fortaleza. Mas então compreender é passagem bem, é passagem não bem para sobra. Turcos me pordem Cristo. Begrijpen jullie van waar deze vers gekomen is? Dit is niet gekomen. Ik kan alles in Christus. Het komt uit moeilijke tijden. Waar deze man doorheen was gegaan. Door de necessidade, uit nood, e door tem abundância. En ook uit overvloed. Se você quanto bem nang sute. Als je eens wist hoe vaak hij geslagen werd. Hij was schipsbreuk opgelopen. Ze hadden hem geslagen en gestenigd om te doden. Alles kan hij in Christus, die hem de kracht geeft. Maar je weet ook dat je bepaalde beperkingen hebt. Natuurlijk. Als je nooit een piano hebt leren spelen. En als ik tegen je zeg, kom piano spelen. En ik geef je een specifiek lied om te spelen. Kan je gewoon komen en het lied spelen? Nou, het gaat niet zo, het werkt zo niet. Dus deze vers je kunt het niet gebruiken van ik kan alles in Christus. Je moet rekening houden dat de vers niet zomaar gebruikt kan worden. Want je moet de inhoud ervan kennen. En dat is belangrijk. En daarom kunnen wij als christenen niet onwetend zijn. We moeten het woord bestuderen. We moeten zoeken om achter de waarheid te komen. Zodat de Heer ons zo kan gebruiken. En net zoals die persoon die denkt, ik kan goed spreken. Ik kan een goede speech geven. Ik kan een goede preek houden. En hij
begaat de fout om zichzelf een voorganger te verklaren. Pastor. Om een voorganger te kunnen zijn, is het een roeping completamente otro, die heel anders is van iemand die goed kan spreken. Ik ben geen goede preker, maar ik weet wel dat ik een goede voorganger ben. En ik weet dat ik boodschappen breng. Amen. Amen. En daarom vind je in mijn preken geen structuur. En wel vind je de boodschap die God wil brengen. Want voor mij is dat belangrijk. En ik ben niet hier om je blij te maken. En ik ben hier om je bewust te maken. En samen met het bewustzijn mag je gelukkig of blij zijn. Maar mijn eerste roeping is niet om jou blij te maken. Mijn eerste roeping is om je bewust te maken. En wanneer je bewust bent en je het woord leeft, mag je blij zijn. En ontzettend blij. Alhoewel ik goed kan praten, betekent niet dat ik wat ben. Maar ik moet een specifieke roeping hebben van God. En ik moet mezelf hiervoor voorbereiden. En onderweg bereidt de Heer je ook voor. Het voorbereiden houdt niet op. De Bijbel vertelt hoe de voorganger moet zijn, de pastoor. Want dit is het werelds probleem dat wij nu hebben op dit moment. Op wereldsniveau hebben we dit probleem op dit moment. En veel mensen worden afgeleid door mensen die niet weten wat ze aan het doen zijn. Ze hebben niet de pastorale roeping om mensen te leiden. Misschien zijn ze een goede predikers, maar om mensen te leiden, je moet eerst je huis kunnen leiden. Je moet hebben kunnen zien dat ik mijn vrouw is goed behandeld. Je moet kunnen zien dat ik mijn kinderen goed heb opgevoed. Want als het goed werkt in mijn eigen huis, als het niet goed werkt in mijn eigen huis, hoe kan ik het goed laten werken in jouw huis? Zo is het. God laat niet toe dat mensen hem bespotten. Hij weet precies wat hij wilt. Hij weet ook precies hoe hij het wilt. Daarom heeft hij de wereld geschapen. Toen hij het had geschapen, dat de wereld donker was, hij heeft hij hier niet geplaatst in een donkere wereld. Toen hij de wereld had geschapen, was de wereld donker. Hij heeft Adam en Eve niet in de duisternis gezet. Hij wist precies wat hij wou. Hij kende de volgorde precies hoe hij het wilde zetten. Hij heeft de planten ook niet eerst geplaatst. Wat zou zijn gebeurd? Ze zouden zijn gestorven. Want de planten hebben de zon nodig. Het heeft temperatuur nodig. Dus als hij de planten, de dieren, de mens eerst had gezet voor alles, zouden allen zijn gestorven. Het symboliseert ook de duisternis. Wat gebeurt er met mensen die in de duisternis wandelen? Ze gaan verloren. Dus wat ik u wil uitleggen is dat God precies weet wat hij doet. Hij weet precies hoe hij zijn dingen wil. Hij is de perfecte ontwerper. Toen hij de wereld had geschapen, God, heeft hij het geschapen met jou in gedachten en in zijn hart. Gelooft u het niet? Laat me een voorbeeld geven. Toen de Heer alles op aarde had geschapen, heeft hij Adam en Eva geplaatst. Maar vanaf die tijd had hij al ervoor gezorgd dat hij had ervoor gezorgd dat er eten was voor 7 biljoen mensen. Meer dan 7 biljoen mensen. Hebt u het niet begrepen? Luister goed.
de planten, de dieren. Deus estava a nantigo multiplicar. God wist dat ze moesten vermenigvuldigen. Daarom had hij ze allen geschapen met hun zaad. Zodat ze kunnen vermenigvuldigen en tot u kunnen komen. Anders had hij een plant geschapen die alleen vrucht zou dragen voor Adam en Eva. Maar vanaf het begin had hij alles geschapen met u in gedachten. Hebt u het begrepen? Dus voor de schepping van de aarde had de Heere God u al in zijn gedachten. Daarom hebben we een reden om hem te danken. We hebben een reden om hem te danken.